2 jaar nadat René Lavijst werd doodgestoken in Vlissingen is de dader ook in hoger beroep veroordeeld tot een celstraf. Maar de zwaarte van die straf is een zware tegenvaller voor de zussen van René. Alle emoties die er maar zijn, die komen naar boven. Van boosheid, verdriet tot aan pijn, teleurstelling. En verder in deze uitzending. Allemachtig prachtig en vooral heel erg groot in Westdorpen. En is het een wedstrijd tussen vrienden of vijanden vanavond? Goedenavond. Maar we beginnen bij zorgorganisatie Zorgzaam in Terneuzen. Na een verlies van 11 miljoen euro vorig jaar gaat Zorgzaam volgend jaar 14 miljoen euro bezuinigen. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, waar gaan ze dat geld vandaan halen? Ja, Zorgzaam verdeelt het over het ziekenhuis, de thuis- en ouderenzorg, de ondersteunende diensten en de inkoop. Ja, het gaat wel echt om miljoenen, waarvan het ziekenhuis nog de grootste klap krijgt, want daar moet 5,4 miljoen euro worden bezuinigd. Zag je deze bezuinigingsronde aankomen? Nou ja, het was wel duidelijk dat er bezuinigd zou moeten gaan worden na de bekendmaking van het verlies van 11 miljoen. Maar dat verlies, dat kwam wel onverwacht, want Zorgzaam stond bekend als een solide zorgorganisatie met een hele goede reputatie. Het ziekenhuis in Terneuzen heeft al jaren hoge patiëntenwaarderingen en relatief korte wachttijden voor operaties. En ook de ouderenzorg en thuiszorg van Zorgzaam staan hoog aangeschreven. Maar de laatste tijd stapelen de problemen zich op. Naast de financiële tekorten kampt het ziekenhuis met problemen op de afdelingen neurologie en oogheelkunde door personeelstekort en oneenigheid met de oogartsen. Het bestuur benadrukt ondertussen in een telefonisch interview dat door deze bezuinigingen de zorgverlening zelf niet in het geding komt. Wij denken echt dat door dingen anders te doen, dat we het efficiënter kunnen doen, waardoor we kunnen voorkomen dat toch onze patiënten en bewoners daar last van hebben. Mocht het toch het geval zijn, dan zullen we daar natuurlijk ook met een cliëntenraad en de bewoners over in gesprek gaan. Maar daar zijn we op dit moment volstrekt nog niet aangeland. Ja, Jannes, Zorgzaam zegt de zorg komt niet in het geding, maar kan je daar eigenlijk wel over spreken met dit soort bezuinigingsbedragen? Ja, ik kan eerlijk gezegd eigenlijk niet voorstellen. Het bestuur denkt zelf wel dat het kan bezuinigen zonder dat patiënten en cliënten er ook maar iets van gaan merken. De exacte uitwerking van die plannen, dat volgt pas later dit jaar. Maar als je dan hoort dat ze tijdelijke contracten niet gaan verlengen, dat ze kritisch gaan kijken naar of vacatures wel ingevuld moeten worden. En als je daar dan bij bedenkt dat er nu al handjes tekort komen, ja, dan kan ik eigenlijk niet voorstellen dat patiënten en cliënten er echt niks van gaan merken. Nou, dan gaan we het dan ongetwijfeld weer horen. Jannes, dankjewel. Paula Schot mag niet doorklussen aan haar huis in Zierikzee. De ex-wethouder van de gemeente Schouwen-Duiveland had een kort geding aangespannen om een door de gemeente opgelegde bouwstop op te heffen. De rechter gaat niet mee in dat verzoek en zegt dat het de eigen verantwoordelijkheid is van Paula Schot en haar man dat ze tijdens de verbouwing afweken van de vergunning. Het was al aangekondigd dat er brievenbussen in Zeeland zouden verdwijnen, maar vandaag is ook bekend geworden hoeveel. Vanaf eind oktober verdwijnen er 32 uit het Zeeuwse straatbeeld. Bij zorginstellingen en ziekenhuizen verdwijnen er geen oranje bussen. Aanleiding is dat er minder brieven worden verstuurd. Werden er 20 jaar geleden per dag nog gemiddeld 4 brieven per adres bezorgd, zijn dat er nu nog minder dan 4 per week. Op onze site een overzicht waar de brievenbussen allemaal gaan verdwijnen. Jan-Paul van Hekken zit niet bij de selectie van het Nederlands elftal. De voetballer uit Arnhem-Muiden is door bondscoach Ronald Koeman buiten de ploeg gelaten voor de komende 2 wedstrijden. Van Hekken lijkt wel op de goede weg. 2 weken geleden werd hij voor het eerst opgenomen in de voorselectie. In Westdorpen zijn ze er maanden mee bezig geweest. De opbouw van de grootste landkraan ter wereld. En nu is de puzzel af en ziet het er op het terrein heel anders en vooral grootser en spectaculairder uit. Middelburg heeft de Lange Jan en Westdorpen sinds kort de SK6000. Ja, die steekt overal bovenuit. Ja. Gaaf. Ja, heel gaaf. Ja, heel gaaf. De kraan heet SK6000 omdat hij 6000 ton kan tillen. Hij is ook nog eens 170 meter hoog en 300 meter lang. Dus dat is een eindje lopen. Ja. Moet eigenlijk op de fiets doen. ja. Nee, het is echt een end. Het is echt een hele grote kraan. En hij is bijzonder door zijn grote grijparm, waardoor hij van een grote afstand zware dingen kan tillen. En goed nieuws voor de liefhebbers, hij blijft ook nog even in Westdorpen staan. We gaan hem helemaal commissionen, testen en het eerste werk is volgend jaar. Ja. Tegen die tijd wordt de kraan weer afgebroken en vertrekt hij naar Azië.
Het gerechtshof in Den Bosch heeft een 18-jarige Middelburger ook in hoger beroep veroordeeld tot een celstraf van 21 maanden cel en jeugd-TBS. De man stond terecht voor de dood van de Vlissingse René Lavijst, die 2 jaar geleden tijdens een festival in zijn woonplaats werd neergestoken. Dat gebeurde op het Bellamy Park. René is daar op een studentenfestival als hij op een gegeven moment in een vechtpartij belandt en wordt neergestoken. De rechtbank in Middelburg veroordeelde de verdachte eerder al tot 21 maanden jeugdgevangenis en jeugd-TBS. Tegen die straf ging de jongen in hoger beroep en daarin deed het Hof vandaag uiteindelijk uitspraak. Het Hof is op grond van dit alles van oordeel dat onder de gegeven omstandigheden van jou gevraagd kon worden dat jij je aan de dreigende aanranding zou onttrekken en dat je dit had moeten doen. Ja, aangeschoven is Mercy Kaarmans. Ja, hoe is het Hof tot deze uitspraak gekomen? Nou, het is zo dat de verdachte zelf degene was die in hoger beroep is gegaan. Hij was het niet eens met de straf die hij van de rechtbank in Middelburg had gekregen, omdat er volgens hem sprake was van noodweer, van zelfverdediging. Nou, het gerechtshof gaat daar niet in mee. Zij zeggen van ja, je had echt de kans om weg te kunnen lopen in plaats van de confrontatie aan te gaan. Ja, er waren ook familieleden van René aanwezig. Hoe was de sfeer in de zaal vandaag? Ja, dat is natuurlijk altijd beladen. De verdachte zelf was ook aanwezig. Dat is best wel bijzonder. Dat zie je niet zo vaak bij een uitspraak, want dat is toch een vrij korte zitting. Ja, die familie van René die hadden heel erg gehoopt dat er in hoger beroep strafrecht volgens het volwassenrecht zeg maar, toegepast zou worden. Maar dat is niet gebeurd. De dader was nog maar 16 destijds. En ook zijn pedagogische ontwikkeling is volgens deskundigen niet toereikend om hem te bestraffen volgens het volwassenrecht. Maar dat was dus wel echt een teleurstelling, ook voor de zussen van René. Alle emoties die er maar zijn, die komen naar boven. Van boosheid, verdriet tot aan pijn, teleurstelling. Voelt het dan alsof het niet genoeg is? Dat zeker. Want ja, wij vinden het gewoon niet toereikend wat voor straf hij nu gekregen heeft. Dus dat voelt niet genoeg. Nee. Hoe is de afgelopen tijd voor jullie geweest? Zwaar. Heel zwaar. Ja, je denkt elke keer van hoe ga ik nu verder? En wat als mijn broertje er wel was? Denken jullie het nu af te kunnen sluiten na dit vonnis? Ja, het is heel lastig om het volledig af te kunnen sluiten. We hopen dat we in ieder geval de zaak hierin kunnen afsluiten. Omdat dat natuurlijk heel veel oproept en heel veel spanning, emoties die daarbij komen. Maar ja, nu, ik hoop dat het afgerond gaat worden, zodat we gewoon verder kunnen met ons rouwproces. Ja, Mercy, is het hiermee ook afgerond? Is dit nou het einde van die hele zaak? Niet helemaal. De verdachte heeft nog 2 weken de tijd om in cassatie te gaan. De Hoge Raad kijkt niet meer inhoudelijk opnieuw naar de zaak, maar die kijkt alleen of het recht juist is toegepast. Mercy, dankjewel. Vanavond staat de tweede Zeeuwse voetbalderby in de 3e divisie op het programma. De 2 Beverlandse clubs, Goes en Kloetingen, nemen het tegen elkaar op. De sportparken van beide verenigingen liggen hemelsbreed nog geen 3 kilometer uit elkaar. En dus kun je misschien wel spreken van een burenruzie. Ja, en of dat ook zo is, kan ik beter vragen aan verslaggever Tom Druppers. Die staat in Goes. Ja, of is het misschien toch meer vriendschappelijk vanavond? Nou, dat is inderdaad de vraag, Martijn. Hoe groot is nou de rivaliteit tussen beide clubs? Eigenlijk hebben we dat geprobeerd te achterhalen door 2 supporters van beide clubs tegenover elkaar te zetten. Hier op het veld waar het vanavond allemaal gaat gebeuren. En ik vroeg aan hen of er nou sprake is van een burenruzie. Ik vind van niet. Ik ook niet. Ik vind voor de gemeente Goes een affiche. Je zet als stad Goes, of de clubs, die zetten de stad Goes op de kaart. En ook landelijk. En ik hoop ook dat de sporthouder ook aanwezig kan wezen, of de burgemeester zelfs. Want dat verdient deze wedstrijd wel, vind ik. Ja. Want jij bent natuurlijk speaker bij de wedstrijden van Goes. Dan kan ik me voorstellen dat dit toch wel een wedstrijd is waar je extra naar uitkijkt. Zeker te weten. Dat is de derby der lage landen, zeggen wij wel eens. Het kan voor mij niet gauw genoeg 7:30 wezen vrijdagavond. Nou, in het begin was het altijd heel gespannen. Dat ging bijna nooit kijken. Dan kon ik het echt niet. Maar deze wedstrijd, ik zeg nog eens, je gaat naar een bevriende club. Er komt veel publiek. Bij Hoek waren er 1000, maar ik verwacht nu vrijdag toch minstens 2000. Maar dan is natuurlijk de vraag, wie stapt er vrijdag als winnaar van het veld? Ja, dat is een lastige. Hè? Ik verwacht een doelpuntrijke wedstrijd. En ik zeg gewoon de sterkste mag winnen. Laat ik het zo zeggen als speaker. Ja. Als neutrale speaker, maar... Ja, maar Goeshart zegt natuurlijk eentje meer dan Kloetingen, liefst. Ja. Nou, dus sluit ik mijn eigen ook aan. Als Kloetingen winnen ben ik ook blij. Joop, succes. Jij ook. We zien elkaar vrijdag. Zeker weten.
Ja, gezonde rivaliteit tussen de fans in ieder geval. Hey, maar Tom, hoe zit dat dan tussen de spelers vanavond van Goes en Kloetingen? Nou, die rivaliteit tussen de spelers die is vanavond zeker aanwezig zodra het eerste fluitsignaal klinkt. Want ja, voor de spelers is het natuurlijk ook bijzonder. Voetballen voor, ja, naar verwachting toch wel veel publiek. Zo'n minimaal 1500 toeschouwers verwachten ze hier toch wel. Ja, en als het dan zo'n avondwedstrijd is, de lichtmasten hier zijn nu al aan. Ja, dan waai je bijna een prof in het stadion. Maar goed, ja, er zijn veel dwarsverbanden ook tussen beide clubs. Veel spelers hebben ook een verleden bij Goes of bij Kloetingen. Dragen nu het andere shirt. Maar ja, dat telt vanavond allemaal niet. Want ja, er staat best wel wat op het spel. Beide clubs hebben nog niet gewonnen in de derde divisie. Ja, en als dat dan vanavond gebeurt in de derby, dan telt zo'n zege misschien wel dubbel. Tom Druppers vanuit Goes, dankjewel. En de wedstrijd tussen Goes en Kloetingen begint vanavond om 7:30. En is natuurlijk ook live te volgen bij ons via de online en social kanalen van Omroep Zeeland dus. En een samenvatting volgt later natuurlijk uiteraard ook nog. Het was alleraardigst zomerweer vandaag met zo'n 22 graden en ook niet al te warm. In de loop van vandaag ging het wel harder waaien vanuit het noordoosten. Vannacht is er kans op een enkele regen- of onweersbui. Morgen wederom droog en zonnig met maximaal 25 graden. En zondag nog warmer richting de 30 graden. Kijk, dat zijn nog eens de zomerse berichten waarmee je af kan sluiten. Want tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.